Alle sportvelden komen compleet in handen van de gemeente Achterkarspelen. De rest op de sportaccommodaties is voor de club zelfs. Dat staat in het nieuwe boetesportaccomodatiebeleid. En korfbalvereniging Flamingo's in Boetenpost krijgt je mij te meidje. Het kwam erop deel dat we als het veld aan vervanging is, dat we een nieuw veld van de gemeente krijgen. In eerste instantie waren we heel blij, maar ja, er komt meer achterbij. Het veld is dan wel van de gemeente, maar alles wat boven het veld uitstekt, dus denk aan hekken, luchtmassen, kantine, klaarkamers, materiaalhok, alles is verder dan van de vereniging. En dat betekent dat de vereniging dan ook zorgen moet voor onderhoud. Het jouwt wel wat zorgen. En we zijn er echt druk met waanden om het vooral in kaart te krijgen. Want er zijn wel wat onduidelijkheden van hoe het dan precies komt. Net alleen nog in Boetenpost had de lijst en druk ervan. Ook bij voetbalvereniging Harkemasse Boys is er onduidelijkens. Nou ja, los van dat we net schromen om dingen zelf te doen, is vooral de risico's en de financiële risico's, die hebben we nog net in kaart. De eerste 10 jaar zult al goed gaan met de opstal en de kleikemers, want het ziet er nog goed uit. Maar als het aanweerontiert en je het dat best, ja, dan heb je dat net. En dan best dan vervangen dan is er een lampen steken, dan is er een ballenvanger steken, ja, dat hield er net. Nou ja, dan als het echt trok en we accepteren het met je al, dan ben je aan net betreden divisie waardig. Ik ga met spelers praten, ik ga met trainers praten, dat we toen in de blubber trainen matten en we matten daarna op een kunstveld op tweede divisieniveau voetballen. Ja, dat ken het meer. Ja, dan ga je als club stappen met waarom. Om tot een oplossing te komen, gaat zowel Heringa van Harkemasse Boys als Stelema van de Flamingo's inspreken bij de gemeente van Toornsje. We zijn net in het beleid, want we vinden het heel fijn dat alle verenigingen hetzelfde behandelen worden. Maar we hebben wel wat meer tijd nodig. Het blijkt bijvoorbeeld dat we zelf onze eigen spullen verzekeren hebben, maar dat de gemeente dat ik had. En dat maar we echt eerst goed in kaart hebben. En we moeten goed in kaart hebben wat dit voor de toekomst betekent voor onze vereniging. Dus we zullen vragen om het uitstel. Een paar maanden tijd, zodat we beter met de gemeente uitlezen kennen en dat we samen een plan maken kennen voor de toekomst. We willen toch heel graag de RIE vragen om het geheel te heroverwegen, om samen met de clubs naar oplossingen te vinden, waar we toch echt wel de besparingen krijgen die we krijgen, maar de clubs net tot 10, 15 jaar risico's rennen.